Nou Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Draf, de wilde beesten, kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje beperkt. Welkom in de Leutfabriek in Sas van Gent. En de LHBTI community, ik moest even spieken hoor, Irene, sorry. Ja, jullie hebben een groep hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, klopt. Irene, welkom. Dankjewel. Nou, dan is maar eens de vraag, wie is Irene eigenlijk? Ja, ik ben Irene. Ik ben import-overkant. Sinds een jaar woon ik in Terneuzen. Ah. En ik ben een vrijwilliger van de regenboogwerkgroep Zeeuws-Vlaanderen. En dat is ook een mond vol. Maar... Ja, de regenboogwerkgroep in Zeeuws-Vlaanderen. Ja, klopt. Wat doet de regenboogwerkgroep in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, we zijn in oktober 2024 begonnen met een roze borrel in Terneuzen. Oorspronkelijk kwam het idee vanuit de roze borrel in Middelburg. Ja. Die wordt ook georganiseerd vanuit COC. En toen dacht onze oprichter Kim van, goh, waarom hebben we dat niet in Terneuzen? Dus zodoende is dat begonnen. Terechte vraag. Terechte vraag, ja. Want Zeeuws-Vlaanderen wordt toch vaak vergeten in dat soort evenementen of zaken. Dus Kim heeft dat opgestart. En dat was elke maand, elke derde vrijdag van de maand. Ja. En langzaam is dat zo doorgerold dat het nog steeds gaande is. Dus jullie komen eigenlijk 12 keer per jaar bij elkaar. Ja, er is wel een zomerstop. Ah ja, Dat wel, oké. ja. Ja. Dus dan, Maar 10, 11 keer per jaar, dus het grootste gedeelte van het jaar, komen jullie gewoon bij elkaar. Klopt. En jullie komen dan bij elkaar. Hebben jullie dan een soort van evenement? Wat doen jullie dan op zo'n moment? Nou, weet ik veel, gewoon alleen maar kletsen en borrelen of misschien ook nog leuke andere dingen? nee, de basis is gewoon een borrel. Het is gewoon lekker laagdrempelig. Iedereen is welkom. Er zijn ook hapjes die worden geserveerd. Drankjes zijn wel voor jezelf. Ja. En dan af en toe is er ook een open podium. We hebben iemand gehad die kwam een nummer opdragen met een gitarist. Iemand maakte zijn dragdebuut bij ons Oh, leuk. in de paardenstal. Dat was echt heel leuk. Heel knap. Ja. Dus dat soort, ja, daar staan we ook voor open. Er mag gewoon voor gemaild worden of geappt worden. En dan is iedereen welkom om zijn talent te laten zien. Ja. Met Halloween hadden we ook een Halloween thema, natuurlijk. Ja. Maar we proberen het gewoon zo laagdrempelig mogelijk te houden. Ja. Is dat, weet je, ik kende het niet en ik vind het overigens heel jammer dat een regenboogwerkgroep er moet zijn. Aan de andere kant snap ik het ook wel, want mensen willen graag natuurlijk bij een groepje andere mensen horen waar ze zich fijn en veilig voelen. Ja, klopt. Dat geldt voor iedereen overigens, hè. En als jij natuurlijk graag wil gaan vissen, ik noem maar even iets, dan zoek je daar mensen voor op. Maar als jij natuurlijk inderdaad de LHBTI community een warm hart toedraagt, ja, dan ga je die mensen ook opzoeken. Nou, zo ben ik er ook terecht gekomen. Ik ben dus vorig jaar deze kant op verhuisd. En het eerste wat ik deed is googlen met wat gebeurt hier op LHBTI vlak in Terneuzen. Ja. En toen vond ik ook de roze borrel. Je bent toch nieuw in de stad, je wilt mensen leren kennen en ook gelijkgestemden. Ja. Dus voor iedereen is het gewoon... Ja, als je graag gaat korfballen, dan zoek je een korfbalvereniging op. Als klopt. inderdaad, als het gaat over gelijkgestemden. En als jij inderdaad behoort bij de LHBTI, zeg ik het goed? Ja. Verkeerd zeg maar excuses, want ik ben het niet gewend om het uit te spreken. Nee, je zegt het hartstikke goed, dus het komt helemaal goed. Nee, ik vind het... maar dat is een persoonlijk dingetje. Ik vind het erg jammer dat zo'n regenboogwerkgroep er moet zijn. Ja. Voor mij zou het belangrijkste zijn, joh, iedereen is een mooi mens, iedereen is uniek. Ja. En laten we dat van elkaar aannemen, laten we dat elkaar ook gunnen. Ja, absoluut. Maar dat is mijn gedachte in het geheel. Nee, voor mij ook inderdaad. Alleen toch merk je wel dat er de laatste tijd of de laatste jaren een tegengeluid is van negativiteit op social media. Vooral op social media. Vooral op social media. Dat is toch makkelijker, sneller, anoniem. En, ja, want dan heb je user 5803421. Ja. Waarvan ik denk... Zonder foto. Ja. En dat is makkelijk. Ja. Maar ja. Nou ja, dat inderdaad heeft social media dit soort dingen natuurlijk wel makkelijker gemaakt om... Het heeft het makkelijk gemaakt om een mening te uiten, maar aan de andere kant, ja, weet je wat ik vind, hoeft niet altijd op de krant die Facebook heet terecht te komen. Nee, dat is ook zo. En wij vinden ook dat er tegengeluid gegeven mag worden. Dus vandaar dat wij
de groep gestart zijn. Ja. Voor iedereen. Dus ook voor de LHBTI-mensen, maar ook voor mensen die ons een warm hart toedragen. Voor ouders van kinderen van de LHBTI-gemeenschap die meer willen leren. Ja. We staan allemaal open voor gesprekken. Niemand die schuilt ergens achter. Ja. Dus het is een fijne plek, fijne groep. Ja, nou dat weet je, het hebben van een fijne groep met mensen om je heen is voor iedereen belangrijk. Absoluut. Die is voor mij ook gewoon belangrijk, ongeacht wie ik ben en wat ik doe Ja. en wat ik vind. Ik denk dat dat de basis zou moeten zijn voor alles. Mhm. Maar jullie komen samen in de paardenstal, meestal in de paardenstal in Terneuzen. Klopt. Hebben jullie ook contacten met bijvoorbeeld gemeentes en dan ook vooral in Sluis en Hulst? Ja, klopt. Ja, we zijn al langer in gesprek met gemeente Hulst. Oké. En toevallig hebben we ook in januari onze eerste borrel in Hulst mogen organiseren. Leuk. Bij de Koning van Engeland. Een hele leuke leuk. plek. Ja. Er kwamen ook heel veel nieuwe gezichten. Dus dat laat toch ook wel zien dat het verplaatsen van locatie het ook weer fijner maakt voor nieuwe mensen om binnen te stappen. Zou dat dan zijn dat ze het lastiger vinden om ergens binnen te stappen waar je nog niet bekend bent, maar dat als het in je eigen directere omgeving is, dat dat dan makkelijker is? Ja, ik kan me voorstellen als je in je eentje ergens naartoe gaat. Kijk, voor mij was dat ook zo. Is het toch spannend. En dan voelt het toch veilig van, oh, ik stap binnen. Is het niks, dan ben ik binnen 5 minuten weer thuis. Dus Dat is ja, zeker vanuit Hulst of vanuit Sluis met de auto naar Terneuzen komen. En dan parkeren en het zoeken. En dan ineens denken van, nou, het is toch niet. Ja, dan is het toch al een hele rit om weer terug te gaan. Ja. Maar we hopen toch ook, we zijn nu ook in contact met gemeente Sluis. Om eventueel daar wat te starten. Of sowieso met de gemeentes de handen ineen te slaan om andere mooie initiatieven op te pakken. Ja. Is dat ook een onderwerp waar de gemeenten zich mee bezighouden? Veel wel, ja. Gemeente Terneuzen is sowieso heel actief daarin. Mhm. Dus daar zijn we wat minder in gesprek mee, omdat ze al heel veel mooie dingen organiseren. Ja. Gemeente Hulst zijn we al langer mee in gesprek, ook voor hun diversiteitsbeleid. Om daar ook de LHBTI-gemeenschap mee toe te voegen. Mee te nemen in heel de beleidsregels die we daarvoor opstellen. Ja, klopt. Dat het daar ook, dat winkels uitdragen dat het een veilige plek is. Of dat iedereen gewoon welkom is. Dat soort zaken, dat ook meegenomen wordt. Weet je, ik vind het zo raar dat we daarover moeten praten. Want ik vind het toch normaal dat een winkel, dat allerlei gelegenheden voor iedereen een veilige plek moet zijn. Het is voor mij heel lastig om te bevatten dat dat niet een veilige plek zou zijn. Maar Nee. dat is misschien omdat ik val anders in zit, ik weet het niet. Ik heb geen idee. Nee, ik kan me wel voorstellen dat vaak ook mensen van de LHBT-gemeenschap, die hebben toch ook vaak gekleurd haar. Ik heb blauw haar, paars haar, groen haar gehad. Dat hebben sommige mensen met de kapper ook hoor. Dus ja, absoluut. Maar dan is het toch als iemand die zoekende is naar zichzelf, het toch fijn om te weten dat een kapper een veilige plek is om binnen te stappen en te zeggen, ik wil graag groen haar. En dat er niet gek wordt opgekeken en gewoon zeggen van oké, kom maar zitten. Ja. En dat is bij heel veel plekken zo. Bij restaurants is dat zo. Het gaat er niet zozeer om dat het heel hard uitgeroepen wordt van iedereen mag hier naar binnen. Maar gewoon een klein plakkaatje of een klein stickertje of een vlaggetje. Ja, er moet natuurlijk geen regenboogloper ergens. Nee. Dat hoeft dan ook weer niet. Absoluut niet. Ik vind dat heel jammer dat we dit soort dingen moeten doen. Gewoon omdat ik denk, jongens, het zou zo normaal moeten zijn. Ja. Maar goed, dat soort dingen. Hey, jij zei net, de gemeente Sluis, er is natuurlijk een coming-out day. Mm-hmm. En dan worden er inderdaad bij de gemeentes, daar wordt er ook wel aandacht aan besteed door inderdaad een regenboogvlag op te hangen. Ja, het is wel een beetje raar als er natuurlijk geen mensen zijn die daarbij zijn. Ik bedoel, er staat een ambtenaar van de gemeente, staat die vlag daar buiten op te hangen en dan is er eigenlijk, niemand. Dat is het dan. Ja, klopt. Ja. Dat gebeurde dus inderdaad vorig jaar bij gemeente Sluis. In oktober is dat de coming out day, er wordt een vlag gehesen. Van de gemeente Hulst wisten we dat zou gebeuren. Dus zijn we met een groep van 15 man daar naartoe gegaan. Ja. En dan wordt er toch een heel feestelijk iets. Daarnaast de groep ook ergens gaan lunchen. Ja. Dus dat maakt het dubbel gezellig. Ja. In gemeente Sluis was er niemand, of bijna niemand. De vlag werd gehesen. En daarna volgde ook heel veel negatieve commentaar. Ja, we gaan back to business. En inderdaad, het bekende verhaal waar we het net over hadden, dat inderdaad iedereen zo heerlijk anoniem
op Facebook dat soort dingen gaat vertellen. Klopt. Maar om te voorkomen dat gemeente Sluis zou zeggen van goh, dit jaar doen we het niet meer, hebben wij wel contact gelegd met hun om het te bespreken, om te zeggen van deze oktober zijn we er gewoon bij. En dan zorgen we ervoor dat het ook een feestje wordt. Ja, en een feestje hoeft niet, er hoeft geen uren te duren natuurlijk, maar het inderdaad uurtje. symbolisch die vlag hijsen waar een aantal mensen bij aanwezig zijn, net zo goed als dat je dat doet op een 4 mei en een 5 mei, dat soort dingen meer, denk ik dat dat ook gewoon heel normaal is, dat jullie dat soort dingen doen. Absoluut. Wat zijn jullie plannen voor de toekomst? Voor de toekomst? Laten we eerst eens over naar 2026 kijken. Zijn er nog dingen waar jullie van het jaar naartoe werken om dat te kunnen doen? Nieuwe evenementen misschien of zoiets dergelijks? Ja, we zijn een kleine groep vrijwilligers. Natuurlijk is het altijd leuk om meer te willen en groots te willen. Maar het belangrijkste is dat we voor nu een vaste kern hebben die komt. En dat we blijven bestaan. Ja. En dan langzaamaan willen we uitbouwen. Ja. We hebben natuurlijk wel vorig jaar heeft onze Kim de Zeeuwse Parel gewonnen. De prijs, dat is een prijs die wordt elke 2 jaar uitgedeeld aan een bedrijf, instantie, organisatie die veel doet voor de LHBTI-gemeenschap. Ja. Dus Kim heeft die gekregen voor het organiseren of voor het starten van de Roze Borrel. Ja. En dat is al een heel goed of een heel mooi punt geweest. Mm-hmm. En daar willen we zeker op verder doorbouwen. Ja. Dus nu gaan we langzaam kijken om misschien iets meer in Hulst te gaan doen. Om daar ook de Roze Borrel meerdere keren voor te laten komen. Ja. Eventueel ook in Sluis. Ja. Het is ook wel als de bioscoop bijvoorbeeld. De bioscoop in Hulst heeft zo meteen een filmfestival. Daar wordt ook een film gespeeld met 2 homoseksuele mannen in de hoofdrol. Okay. Dan promoten wij dat ook en dan zeggen we ook, goh, er gaat een groepje van ons daar naartoe. Ja, dat is leuk. Wie gaat er mee? Ja. Om het ook nog steeds zo laagdrempelig te houden en ook te laten weten van er komen mensen die je kent. Het is natuurlijk een activiteit die je op zo'n moment doet, denk ik. Wat gewoon ook leuk en gezellig is om met elkaar naar de film te gaan. Om weet je, niet alleen maar een borrel te drinken, maar inderdaad ook andere leuke een of andere leuke avond met creativiteit of zang of whatever, muziek. Maar ook gewoon naar de film gaan. Dat is ook gewoon een leuke gelegenheid om dingen met elkaar te doen. Zeker. Ja. En in de zomer is er ook een barbecue georganiseerd, ook dat iedereen langs mocht komen. Ja. Dus dat wordt ook inderdaad gedaan. Wat leuk. Ja. Ja, ik vind het wel heel erg leuk dat jullie dat hier hebben in deze regio. Ik ben ook blij dat het er is, want nogmaals, helaas. Hè. Maar het is goed dat er inderdaad ook aandacht aan besteed wordt. Dat mensen die zich daarbij aangetrokken voelen, dat die ook de mogelijkheid hebben om daar gewoon naartoe te kunnen en natuurlijk ook gewoon zichzelf te kunnen zijn. Ja, dat is het belangrijkste voor ons ook. De veiligheid die dat met zich meebrengt. Dat je gewoon binnen kan stappen. Ja. Je hoeft niks uit te leggen. Je kan gewoon lekker jezelf zijn. Ja, veiligheid zou voor iedereen belangrijk zou voor iedereen het belangrijkste moeten zijn in alle dingen die je doet, zeg maar. Ja, en ook gewoon lekker iedereen laten leven. Zoals ze zijn. Zoals ze doen. Ja. Dus hoe zie jij de toekomst hier in Zeeuws-Vlaanderen? Ik zie de toekomst heel positief in. Mooi. Ja. Ik zie veel mogelijkheden, veel open plekken. Eventueel ook om door te groeien naar scholen, om daarmee in contact te komen met de GSA's. Dat zijn de Gender- en Seksualiteitsassociations. Ja, om daar ook meer initiatief in te nemen. Ja. Nou, er staat nog een hoop werk te doen, denk ik, voor jullie als regenboogwerkgroep. Ik wens jullie succes. Dankjewel. Ik ben blij dat je daar toch een uitleg over gegeven hebt aan ons en iedereen. Dus dankjewel voor je komst. Ja, dankjewel voor het gesprek. Ja. En je bent ook hartstikke welkom volgende vrijdag, de derde vrijdag van de maand. Ja, dat is inderdaad, een van de keren gaat dat zeker een keer gebeuren. Ja. Dus in ieder geval dankjewel dat je hier aanwezig mocht zijn in de Leutfabriek. Ik hoop dat de kijkers er ook weer heel veel van geleerd hebben en graag tot een andere keer.